Nou Gerben, ben je er klaar voor? Nou een stukje? Nou kom maar. Martijn Plat roept hier net zijn hoen of kot, maar hij roept hier zijn huisdier. Gerbe, de gwos. Maar Gerbe is net alleen zijn huisdier. Dit is Gerbe. Dit is mijn maat. Ja. Ik kreeg een haai en dat hebben we uitbreiden en toen nog is hij bij mij op een schut is hij uitgekomen. En nou ja, het eerste heel iets beestje. En in een huis wat warm houden met een lampen erbij. En, ja, en hij moet het liefst altijd bij mij zitten. Dus liefst nou, hier wat zitten en op een bank. En lekker voor de kachel. Maar toen hij wat groter werd, kwam hij mooi in de tuin. En nu is hij altijd vrij in de tuin. En we gaan wel gauw eens even een blokje om. Beide dealen ze dezelfde pasje. Vleenen. Martijn docht dat mij zijn hobby paragliden en misschien vleent er aan wel te gerren met Gerbe. Het lijkt me het mooiste om dan echt te gerren in de loft te wezen, maar dat is er nog net van kom. Maar dat we dan allebei in de loft zijn en dat hij naast me vleent, dat lijkt me echt wel heel leuk. Denk je dat het ooit nog... Ja, dat denk ik wel. Maar we zijn eerst aan het oefenen met de fiets. Kom maar jong. Gerbe. Gerbe. Kom maar jong. De twee binnen haast net meer van elkaar te skieren. Ze gaan tegelijk op bed en zitten naast te gerren aan het maasbrochtje. Ja, best. Ja, hij komt eerst maar eens even in de keuken. En dan komt hij even op een weeskaal. Dan, want ik ben wel benieuwd hoe dat verhoort. Op het moment dan groeit hij op het moment groeit hij een beetje weer. We zitten nu op 2630 gram, zo krijgt. Nou, dan komt hij even in de wasbak, dan krijgt hij even wat eten. Nou, en ondertussen dan maak ik die mijn eigen eten, dat heb ik klaar. Nou, dan gaat hij weer naar boeten. Goed zo, doe maar. Het lijkt me leuk dat hij gewoon bloot, maar het kan ook wijzen dat hij op een gegeven moment afzet natuurlijk, dat weet ik net. Maar ik denk dat hij wel bloot. Want daar kwam krijgdoorzen, maar hij weet ook net wat krijgdoorzen binnen. En dan zit hij wel een beetje van, nou ja, wat ben dat nou van uwere beesten. Hij is gewoon een meis, hè. Ja. Dus ja, tenminste, ik heb het idee dat hij dat wat denkt. En hij snapt alleen nog net dat ik net mijn maai vleent, denk ik. Goed zo. Keurig joh.